American Bridge is dus de partij, de aannemer die bezig is met het typische marine works. Wij doen dus het boren van de palen, het plaatsen van de palen, het afspannen van de palen, de grondaanvulling. En daarnaast baggerwerk, steenbestorting en in de toekomst, in de nabije toekomst, het plaatsen van de mooringdolfinpalen en de breasting dolphins. En dan hebben we als onderaannemers natuurlijk de lokale club Albo, die hier bezig is met al het betonwerk zoals u ziet. En dan werken we samen met de Arubaanse Wegenbouwmaatschappij, die zich bezighouden met het sloopwerk van de oude constructies en de oude pavement. En dan het aanbrengen en al het graafwerk op het werk. En daarnaast nog bezig zijn met de aanvulling van de grond achter de nieuwe kadermuur, maar ook achter de nieuwe copingbeam wanneer die klaar is. Het laatste dat gebeurt is met droge vel. Wij plaatsen dus een palenwand en we verlengen de bestaande kadermuur van Bacadera met een lengte van ongeveer 88 meter. Daarna gaan we de hoek om voor de wingwall, de vleugelmuur die eraan komt, die weer terug naar de kust loopt met een lengte van ongeveer 70 meter. Dus we hebben daar een groot gebied met een diepte die varieert van 11 meter tot aan het oude strandwal, dus 0 meter. En daar wordt dus ongeveer 40.000 kubieke meter zand ingevuld door de Arubaanse Wegenbouwmaatschappij. Dat is allemaal zand wat hier al op het eiland aanwezig was en dat vroeger gebaggerd is uit de haven van Bacadera. Dat zand wordt dus gecrushed om zeker te maken dat er geen grote brokken in zitten die ongelijkmatige zettingen kunnen veroorzaken. En die worden dus aangebracht en die worden dus gecompact, dus verdicht door speciaal equipment van AWM. En natuurlijk wordt die compaction ook gecontroleerd.